De ploeg van Gerben Wiersma eigen jong en fris, maar mist wel een protte ondervinding op topniveau. Celine van Gerner en Joy Goedkoop zijn gewoon wel de sterkhouders, maar zij zijn blessure. En dus wordt het een heel dreig verhaal. Ja, en we hadden natuurlijk een aantal turnsters verlen in aanloop naar dit evenement. En dat betekent voor de rest dat ze nog stabieler wezen moeten en dat we nog minder risico's nemen kunnen. Zou de stunt wezen dat je met Helly? Het zou een enorme stunt wezen, ja. Aan de andere kant biedt het wel kans voor oren om haar op zo'n podium te litten. Lisa Top van Turncentrum met Jereveen is een van de jonge talenten. 15 jaar pas en voor het eerst bij de nationale ploeg. Ze shot haar eigen uit. Ja, echt heel cool. Echt heel gaaf om in zo'n grote hal en zo om dat mee te maken. Echt heel leuk. Nou, had je alles eerder in zo'n stadion geweest? Ja, 2 keer. Het leek erop, maar niet zo groot. Wel iets kleiner. Marlies Rijken is de tweede turnster van Sportstad Jereveen. Zij had al wat meer ondervinding en weet dan ook dat plaatsing van de Spelen knap lastig wordt. Ja, natuurlijk. Het is natuurlijk een stuk lastiger. Ik denk de 2 beste turnsters zijn uitgevallen nu. Dus ja, dat is altijd een tegenvaller. Maar ik denk dat we het met de nieuwe meiden die nu hier in het team zitten toch best goed kunnen oplossen. Het komt aan op het collectief. En als alle vrouwen stabiel en maximaal presteren, pas dan zit de door naar de Olympische Spelen iepen. Er is een kans, er is een reële kans dat we als oorlog fout maken en wie doet het heel goed, dat we dan bij de beste jou komen. Het komt dus aan op de details. Het komt aan op de details en het wordt hartstikke spannend.